De Frieske derby op 15 februari 2015. Cambuur wint met 2-1 en Sander van der Streek scoort beide doelpunten. Van der Streek is al jarenlang voort uit Ljouwert, maar hij bloot voor altijd een derbyheld. Voorzet is meteen goed en het doelpunt, ja! Meteen het doelpunt! Een derbyheld is ek Henk Veerman. Op 19 december 2021 is hij de gevierde man bij Heerenveen. Zien 2 doelpunten zorgt je voor een 2-1 overwinning in Ljouwert. Daar komt Heerenveen weer met Kai. Slotoffensief is ingezet. Kopbal, nu wel raak. Henk Veerman met zijn tweede. En 2-1 voor Heerenveen. Het zijn wedstrijden die de supporters neer vier te zullen. Maar wat weten de Haatrolspelers zelfs nog van die wedstrijden? Jij scoorde de 1-0. Ja. Wie gaf de voorzet? Rossheuvel. Ja, dat weet ik nog wel. Ja, dat is goed. Dat is goed. Weet ik dan nog iets. En na hoeveel seconden scoorde je? Binnen een minuut 52 seconden. Bijna goed. 54 seconden. Jij mocht een penalty nemen. Ja. Wie maakte er eigenlijk Hens? McIntosh. Dat is goed. Wie was de trainer van Cambuur? Dat was Bosgaard. Dat is ook goed. Ja. Hey. Ja. Wie maakte eigenlijk de 1-1? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Mark Oet? Luciano Slagveer. Oh ja. Ja. Doken Smit kreeg rood, maar op wie maakte hij de overtreding? Op Halilovic. Toch? Ja, zeker. Dit is een memorabele wedstrijd voor mij geweest. Die heeft me een beetje onthouden. Wie stond er op doel bij Heerenveen? Ja, dat was die Noorse keeper. Noors, in ieder geval Scandinavisch. In de allemaal in de buurt een ja, beetje. toch? In ieder geval uit Noord-Europa. Noord, ja. Denk ik. Noordveld. Ja, dankjewel. Ja. Dankjewel. Wie scoorde de 1-1 voor Cambuur? Rodriguez. Wie gaf de voorzet bij de 2-1? Ja, dat was Rami Kuip. En wie stond er op doel bij Cambuur? Sonny Stevens. Je weet alles nog. Hey. Ja, maar kom op. Ja, 2 jaar geleden. Kom op, alsof het de dag van gisteren is. Dat weet ik ook nog wel hoor. Wat had je gisteravond gegeten dan? Nou, dat weet ik dan weer niet. Van der Streek en Veerman scoorden beiden 2 keer in de Frieske derby. Het is al even lien. En toch stiert het haar nog goed bij. Nee, die vergeet je nooit meer. Het is, als ik hier over 10 jaar sta, dan weet ik nog precies wie die voorzet gaf. En hoe het ging inderdaad, ja. Nee, dat En is- jij weet het ook nog gewoon. Precies nog wel, die goals. Ja, Rosheuvel komt door over de rechterkant en die geeft die bal voor en ik schiet hem uit de lucht in de verre hoek. En die tweede kreeg ik van Narsing mee, draai ik open en schiet hem in de verre hoek van buiten de 16. Dat soort dingen. Deze beelden wil ik nog wel even zien. Ja, Hoor. dat is Roggel echt- komt via dat zijn- rechts, dat zijn- hij geeft hem dat zijn voor, ik nog schiet wat hem zo in de verre hoek uit de lucht. Wil ik nog wel eens even zien op, op de beelden. Je kan er nog wat van leren. Je kan er nog wat van leren. Ik zou Het ze lijkt net zeker dat je hem even gisteren nog bekeken hebt of zo, de DVD. Nou joh, ik word elk jaar wel getagd in een berichtje van Cambuur op Insta. Dus, en dan zie je ze weer voorbij komen. Dus het is niet moeilijk om ze te vergeten. Hoor. Hier is Van der Streek. Het schot, dat is ja! 2-1! 2-1! Sander van der Streek en Henk Veerman zijn voor altijd een derbyheld. Maar zoals dat gaat in het voetbal, bij elke derby zijn er weer nieuwe Haatrolspelers. En nieuwe helden. Maar waar worden dat deze keer? Wie zou dat kunnen doen? Hoedemakers? Hoedemakers, ja. Afstandsschoten. Zie ik wel gebeuren hoor. En wie wordt de nieuwe derbyheld van Heerenveen? Ja, is Sidney fit? Sidney is fit. Dan maakt Sidney hier 2. We leggen er even wat... 2-2. Nou, dat moet Zou nog zo wel blijken kunnen, dat ja. Cambuur er 2 maakt tegen Heerenveen. Dat moet nog wel blijken. Hoedemakers 2, Sidney 2. Nou ja, dan is het in Maar ieder dat geval zijn een mooie dan hebben ze wedstrijd. geen wedstrijd beslist. Hè? Kijk, wij hebben Dan allebei staan wij hier volgend jaar weer. Ja, inderdaad. Gaan we weer hier. Staan we weer. Maar dan zou het in ieder geval een mooie wedstrijd zijn. Zeker weten, ja.